Ja, maar zien. Zie je je lijkt een dikke weer. Dit wil je ha. Die kreeg na de oorlog toen kregen we echt wel werken ballen. Ik ben Daan, een Utrechter in Ieren en Siene. En ik verhuis je naar Friesland. De komende maanden ga ik te keren met bekende en minder bekende Friesen ontdekken of het leven in het noorden van Friesland een leven is voor mij. Ik ga emigreren naar Friesland. Neffens onderzoek ben je in Friesland de lokkerste mensen van Nederland. Waarom eens? En waar binnen die mensen dan? Ik ken op onderzoek uit en Sylvenje in het lokkerste part van Nederland. Ik ga mijn verhuizing de oorroende maanden goed taret en hurt studeren op de Frieske taal. Ik ga een cursus Friesk volgen en mijn voornemen om van nu al Friesk te praten. Goeie. En om mijn borrelje en buurt beter kennen te leren, ging ik van een mitje met mijn nieuwe boervrouw Annie Frieske siepelsop maatje. Nou, dan maar een smakelijke siepelsap. En een groet nog aan Annie. Dankjewel. Ontjen. Ontje. Voordat ik al die siepels snijden zal ik wat oors doen. Ik ben onderwijs naar Wierum. Ik ga opraad mijn lokale bekendheid en zo'n kwart praktisch mijn borgman. Fisker, presentator van het programma Beat en Ilsemer Tamme Smit. Tamme viskert een zat op het wat en had aanbeen om een duim met mij te visken. En hij had mij taas zijn dat ik jong varske vis eet. Goeie Tamme. Goedemorgen, jongen. Daan. Hoe is het met hij? Goed, zeker. Hier rek in het mooie Wierum. Ja, poer best. Mooi zo, mooi. En door was nu al smarrig gehaald? Ja, smarige hand. Ja, dat krijg je toch wel nek, machine. Ja. Maar ik ga Wierumdallen. Wierumdallen, dus nog net beginnen te visken. Nee. Dus ik zou zeggen, kom maar, dan geven we het de Wierumdallen. Spannend. En dan geven we het een visje. Of hoop van zegen, zeggen we dan, hè? Mijn eerste stapjes op het water. Ja, voorzichtig gewoon. Het is eerst een beetje zachte groen. Dan komt stien die eronder lezen en daarna dan wordt het steeds harder en dan maar versterken. We zijn al 20 meter verder. In die tempo hebben die weer hem sa. Ja, maar we zijn wel even fine, hè? Nou, is het helemaal in de natuurlijke habitat. Ja, wat we eigenlijk doen, Daan. Ja. Je ziet je worms op het water. Die juster, die keuteltjes, die is just. Dus eigenlijk krijgt een beetje het idee van een mol die zich voorbeweegt door het water. Er komt natuurlijk een bultje groen boppen. En dat is maar die worms krijgt zo. Die bewegen zich door het water en dan komt die groen naar boppen daar. En dan stekst het water om. En wormdollen nemen ze dat. Ja. Worms uit de groendollen. Dan laat je hier een dikke worm, dikke zeepier. Maar zie je, dit is het aas. Dit wil je ha. Ja. En dat we hier een stuk 30, 40 van ha, dan kun je hier maar visje, dan is het perfect. Varkensje raasje is net krijgen, hè? Van waar ze dat leert? Ik kwam sowieso gewoon, in mijn jeugd kwam ik hier al. Hè? Ik ging te water in met mijn heid. En dat fascineerde me. Daar leerde ik het waarderen van het water, van het gebied. Mijn omke die had een kanalenkotter, mijn heid die ging met mijn omke mee te kanalenvisje. En dus wij zien het vroeger toen mijn paken nog leven, zie je het wel elke snijde middag of zie je het met de kanalenpijl, een hele middag. Ja, daar waren ik mee opgegroeid. Mijn heid, wie dan weekends thuis, ja, dan gingen we hierheen. Dan komen we het water op en dan struinen we weer de hele dag komen we hier omstruinen. Een stok maaien en dan mijn stok erin. Nou, dat vond ik altijd stoer als iets knaapje. Dus ik had een stok die zal hangen weer. En dan ging ik met mijn heid naar de dumpster en dan kreeg ik een camouflagejasje en een camouflagetasje. Nou, alles wat ik vond, dat ging daarin. Ging maar naar huis. Dus daar begon het van meer. Ja, en op een gegeven moment begint wat een visje en ik denk van, nou, ik wil een keer zeevisje. Nou ja, hoe doet dat? Wat had je van nodig? Ja, dan kiest natuurlijk naar een plakje tarrie de West weer een skeepje kist. Maar ja, denk ik, het hield net voor, hè? Als jonkje en later als student net. Dus ja, dan ging je maar rennen. Nou Daan, ik denk dat wij een aardig prutsje weer hebben, zeg maar. Zo, dat is een zat, ja. Dit maakt het waan. Dan sluit een stukje verderop zitten in, komt het water op. Op komt het water, dat is het beste om te visje. En dan ga je een vis vangen. Op mijn pleet in Hantemer-Uitborren ben ik druk aan het snijden. Een kilo siepels hou ik neer voor de siepels op die ik te jaren met mijn nieuwe boervrouw Maitje zil. De 80-jarige Annie Posma. Annie is hier jikke en tijn en wil mij graag helpen de lokale Frieske eetgewoonten kennen te leren.
Welkom, mevrouw Postma. Dank u wel, daar zijn we dus. Ja. Hier wordt even stiepelsap hier in het Siverier. Ja, dat wil ik wel leren, ja. Dus stel er wat van mij. Ja, kom erin. En wat is siepelsop? Het is heel eenvoudig. Siepels en droge worst. En raspen, nageltjes. Nou ja, nu begint het oester te bobbelen en dus nu doe ik de siepels erin. En wat eten jullie vroeger? Toen ik een liedspamke hier, dan, ja, wie kreeg na de oorlog, toen kregen we echt wel werkenballen. Weet je wel wat werkenballen is? Van de bloemen? Nee. Oh, brood. Brood. Droog brood. Ja, dat was oud. Oh. En dat kwam dan in melk. Dat wie echt Fries. Ja. Ouderwets Fries. Nou, en bruine beentjes met spek. Dat is echt Fries. Nou, met de siebels mooi bruin. Dan doen we er bloem bij. En we kregen na de tijd, nou zeggen ze van een toetje, maar wij kregen brei. Oh. Soepengeraten brei, maar wat scherp. Dat wie echt Fries. Soepenbrei met scherp. Wij waren, nou ja, meerdere band, dus we moesten niet wat pot schaften. En het was net van, nou dat lust ik net, want dat deed je nog heel vaak. En dan waren we het oorskleren maken, maar dat doe je met hem net. Dus ik maak alles, zelfs spruitjes. En nou het laatste, Friese worst met kroetnagels. Is etenstijd echt een wichtig moment in de dij? Ja, voor huishoudings wel. Ik ben alleenig, maar als je nou een huishouding hebt met squallenbennen staan en dat wie vroeger dan kon ik weer naar je stiet dat ik in huis wien. Wij wien maar z'n achten als ben. Dus dan eten we jongens waren, dan mocht iedereen zijn verhaal doen. En dan kon de hele schokken bij de etenstafel zitten, omdat iedereen hier dan wat te vertellen. En dan is wel dat weer een heel mooi moment. En daar zie ik dan ook akkoord ben op wederom. Heel rijk. Nou, dan zetten we ze erin. Zo. Brave men fall with the battle cry. Tears fill the eyes of their loved ones, their brothers gone. So it went. Denk erom, het is bloedtijd. Nou, zien voor de... Ja, ik wil het wel proeven. Ik vind het echt lekker. Nou, mooi. En een orenkeer zie ik siepelsop voor jou. Dobbe. I think we're living in the good old days. So cheer up, friends, and be glad. In Wierum is het wetter van de Waatzee intussen omheeg gien. Mooie zelfstutsen wierms van het Wierumerwaard, dat is toch prachtig. Tamme en ik ruwen us varske pieren onder jekken en maaitje us kleer om te visken. Tamme is in mijn eigen een ras-echte Fries. Maar nee, het is minder wier, want zien roots lissen dochs heel eerne oors. Dat is net Friesk grutbracht. Nee, alles behalve. Ja, mijn heid is een Grenslander, een Groninger. En mijn mem die is van oorsprong Zuid-Afrikaans. Die is daar opgegroeid. Wanneer hast u besluit naam ik ben Friesk? Ik leef altijd wel als een Fries. Ik ben aan het visje, altijd mijn klasgenoot zo'n sleertje springen. Letter stiekem ijsziekje, ieltjes visje. Dus ik wie qua douane lid ben ik altijd best wel Fries. Maar ik praat Nederlands. Maar ik voelde me wel echt een Fries. Maar op een gegeven moment had ik stage bij een organisatie en daar ben ik alle Friesen, stevast alle Friesen. En daar was nog een oorstagiair en die praatte echt Hollands en ik toen ook nog. Toen hier zit toen die oorstagiair Bob onder de trap en ik zie er beneden. Dus ja, nou wat is dat voor jongen? En gaat goed, ja, gaat goed, maar het is echt een Hollander zijn ze. En toen stiek ik daar beneden en ik denk van, gadverdarie, maar ben ik echt zo'n Hollander. Ik denk dat ook net, maar ik kon wel Fries praten, want mijn kameraden, mijn bibaantjes, mijn squallen, neem me maar op, de baan al je Fries praat, maar ik die dat net. Dus ik ben die trap opbranden. Ik zei tegen die man, ik zei, nou man, wat zullen we hier bedijnen hebben? Heel gay Fries. Ja. Nou, wat zo zijn ze? Nou, ik zei, ik ben net echt zo'n Hollander. Dat was mijn gevoel en toen dacht ik van, oké, ik leef als een Fries, maar ik praat als een Fries. Dat had ik toen niet aan.
Hey Daan, we hebben beet. Dus ik in ben helje. Ik zeg de hengeltap wat bewegen. En dan vierlijk. Mooi. Je weerstand al, je zit op wat omhoog, hè? Ja. Platvisje, dat is karken. Zie, daar komt er. Ja. Mooi. Niet waar? Aha. Dat is karken. Maar zie, dit zijn echt hele lekkere visjes. Dit zijn heel lekkere visjes. Oké. Dat is kaart, die kun je herkennen, omdat als ik hem zat in het zinnenlucht inhoud. Zie je dat? Ja. Doorzichtig visje. Die kun je er lekker opeten, joh. Mijn eerste weekend in Friesland had een smaakvol avontuurwest. Ik had bijzondere strekennoten moerten en kennis maken met de Frieske kastvrijheid. En dat smaakt het naar meer.